De 28-jarige Henk Schraaf van Toppenhuizen had het tweede liepaai van Friesland voen. Intussen leidt er al een tweede in het nest. Het ijs voen in het eigen gebied van de plaatselijke vogelwacht in de Eerstpolder van Toppenhuizen. Nou, ik dacht, je draait een paar mooie lipjes om. Ik dacht, je kan wel eens wat lezen. Toen heb ik eerst hier grappel aan de grond. En doe deze nog een keer en dat vond ik. Vind je het echt spannend dat jou het eiken het maaien nemen maaien? Nee, nog net meer. Nog net meer. In het begin is er niks meer aan. Maar dat valt ik nog even mooi. Maar ik mag graag even niet aan mij nemen, zei ze wel. Maar dit hier dus net. Er wordt een foto maken met de ijsziekers pas daarnaast als bewijs van de plaatselijke vogelwacht. Bij de volwassenen krijgt de vinder een beker met inscriptie. En dat is een wisselbeker. En daarnaast een zilveren liep, zeg maar. Dat is net echt zilver, maar wel een prachtig mooi stikje. En bij de jeugd hebben we een zilveren polsje. Het BVW had mij opzet zien geen omtinking voor het eerste Frieske liepaai. Ze doen dat als soort van protestactie. Grote vraag bleef tot de nijswargers nodig wel het veld in omdat de aaien net mijnaam willen maaien. Ja, er is teleurstelling natuurlijk en misschien ook wel een beetje frustratie. Maar dat wil net zeggen dat we de vogels in de steek laten. Wij willen hier nog steeds een stukje nijswargd van en van de vogels opkomen, van daar ben we voor. En wij hopen dat ik nog terug te Jan ken ons ben. Het BVW had er alle vertrouwen in dat de aaien takomier bij mijnaam willen maaien. Dat mij pas had de provincie ontoont dat het goed gaat met de liep. En jij zult door jochteren weer opboeren matten.